We hebben ons eigen Limburgse koninginnen metgenomen op Koninginnedag. Dat is Melissa Ramakers, lichtkoningin van Beek. En we hebben Chelsea en Wil Dome, gezien het koningspaar van de schutterie van Born. Ja, gefeliciteerd. Ja, hoe voelt het nu koningin te zien op Koninginnedag? Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Ja, want hoe is lichtkoningin? Ja, sorry, ik heb u nog niet voorgesteld. Je zit de voorzitter van de Lucia, van het Lucia-comité in Beek, Wim Essers. Ja. Hoe gaat die traditie terug van lichtkoningin? Die gaat terug naar Zweden. Die hebben toen de mensen in 51, 52 en nog eerder hebben ze dat gehold van Zweden. En dat is gewoon bedoeld voor in de donkere dagen licht te brengen naar de senioren, de bejaarden, de zieken. De verstandelijke gehandicapten, de laboreestroot en de dagperken. Ja. En we gaan met die meisjes, plus 4 hofdames, wat normaal de week zijn, gewoon voor die mensen bezoeken. We gaan naar de kerken, we hebben er samen Eucharistieviering. Weer nog steeds gedaan. En dat is een hele mooie traditie in Berk. We zijn de enige in Nederland die een lichtkoningin hebben. Kijk eens, dat is wel heel dus bijzonder. dat is heel bijzonder. En die traditie hopen we nog tot een lengte van jaren te blijven. Ja, want toen was de 60ste lichtkoningin. Hè? En hoe is ze dat dan geboren? Ja, ik word thuis en toen ineens zat het comité dan Onger. En ik word naar Onger gehaald. En ineens zo van, ja, Melis, wil ze 60ste lichtkoningin weer van Beek? En toen zei ik echt van, ja zeker, dat wil ik. Want toen wist wel al wat dat was. Toen hij ze natuurlijk al die andere jaren ook gevolgd. Pap zit in het bestuur dan, zeg maar, ook in het comité. En hij me al gaat gezag en zo, dus ik weet er wel van. En ik ga je ook al vroeger gezegd van, ja, dat wil ik toch wel eens weer en zo. Dus, en hoe vroegen ze mij dus? Nou, en toen was me heel blij en dus meteen volmondig ja gezegd. Ja, Johan, heb jij daar hier ooit van gehoord, van lichtkoningin? Nee, maar ik vind het een geweldig mooie traditie. Want dat maakt je in Nederland juist zo mooi. Die tradities en ook in die steden en de dorpen. Dat maakt het iets speciaals. Dat hoort er ook bij, vind ik. Dat is ook echt Nederland. Ja, dat is zeker zo. Want wat moest je doen het hele jaar doen? Wat zijn die taken? Ja, zeg maar? we hebben het al een beetje gezag. Ik ga natuurlijk de senioren bezoeken, de gehandicapten, de zonnebloem. Ja, ook de Eucharistievieringen dan, van de gemeente Beek. Ja, Het is een beetje zo het hele jaar door. Het is in principe een kort seizoen in de donkere tijden licht brengen. En we hebben een pauskaars. En die hebben we in 1984 van de paus gekregen bij daar op het vliegveld in Bergbo. Oh. En die hebben we via hebben die gekregen. En die werd elk jaar van lichtkoningin naar lichtkoningin overgedragen. Oh, dat is wel en heel dat is bijzonder. natuurlijk waar we heel trots op zijn. Die pauskaars. En die staat dan nu bij dicht toe? Of waar staat die kaars dan? Nou, we hebben ze bij ons toegestaan. Want Ja. vaker wordt ze toes aangestoken. Dan wordt het allemaal kleiner. Ja, dan blijft er uiteindelijk. blijft er uiteindelijk niks meer van over. En waardoor dat we zeggen, laat ze maar even bij mij staan. Ja, jij ziet het koningspaar van de schutterie van Born. Hoe ziet je dat geworden? Want normaal is dat vriend, vriendin, man, vrouw. Maar dit is vader en dochter. Ja. Dat is toch gewoon een bijzonder paar dan? klopt. Ja, vorige paar waren ook een vriend van mij, met zijn man. Die wordt gewoon, ik zeg met de schutterie, die kwam met shutters wij op. Ja. En toen had hij eigenlijk nog geen koningin gekozen. De man van hem kwam aan en zei, man moet ze koningin zijn. Ja, en die ding dat toen meteen. Dat was gewoon spontaan, zeg maar. Dat was wel heel leuk ook, zeg maar. Want ik heb gehoord dat ze eigenlijk per toeval raak hebt geschoten, toch? Ja. Zo een beetje is, tenminste, dat vertelde die dochter een beetje. Net ze me ingefloesterd. Ja, per toeval, ik koos ze niet missen. Ik was hem niet missen. Als ze mis schoot, dan valt dat meteen op, zeg maar. Maar hoe is dat nu om met die vader een paard te zien? Leuk. Ja? Ja, dat is wel leuk, ja. Wat is dit goed geroepen dan? Dat voor uitgeroepen, Ja. ja, dat wordt dus vandaag gedaan. Dan, vanochtend werd er dan echt Of vanochtend werd het echt pas werd je aan het volk gepresenteerd. Maar is het dan echt nog geheim dan in Born? Of wat moet ik me toch niet voorstellen? Nee. Ze weten het ergens wel al. Ja, dat klopt. Alleen het is nog niet helemaal gepresenteerd in het pak en de jurk en zo. Dus Zo wat een hele ceremonie kregen we vanavond te verwachten dan? Of hoe gaat dat? Ja, in principe wel. De chatterie komt ons bij mijn pap ophalen. Ja. En dan... dan wordt dat daar dan allemaal voorgesteld, zeg maar. En daarna dan, dan gaan we nog naar de Schuster, hè? Ja, dat klopt, elkaar. Wordt dan nog gevierd, hè? Dan wordt je vieren? Ja, dat wordt groot gevierd. Ja, op zich. Ja, dat is ook wel leuk. Op Koninginnedag, echt zoals de koningin onthaald werden. Ja, dat is toch prachtig. Goed, ja, beide trouwens. Dankjewel. Want hoe kom je dan aan die kleren? Het immers die gemaakt? Of... Internet. Oh, serieus? Heb ze het zelf, maar u hebt zelf die kleed? Ja, het moest wel ingekocht worden. Dat had een goede collega van me gedaan. Ja, maar dan mocht je Dus zelf die jurk uitzoeken. Ja, het moet alleen natuurlijk wel een beetje erbij passen. Dus vanwege
rood dat steekt mich niet, dus vandaar geen rode Ja. jurk, dat doen ze wel heel vaak. En ze hebben allemaal donkerblauwe box, dus vandaar Ja, prachtig. donkerblauw. En hoe zijn die dichtgegangen dan? Heb je mij helemaal gemaakt? Helemaal Echt, voor dicht gemaakt? Ja. Wauw. Maanden van tevoren. Stiekem bij de coupeuse. Ja. Stofvoet zoeken en dan stiekem gaan oefenen. Proberen, past het. Ja. Nou, supermooi. En voor u, hoe gaat het jaar voor u eruit zien? Heb je ook nog bijzondere dingen die je moet doen dan? Ja, lintjes knippen en ook premies bij de streken. Wat zeg je? Nee, flauwekillen. Nee, ik verstaan het niet. Dat zijn lintjes knippen. Oh, lintjes knippen, ja. Ja, wie met? Misschien werd je wel voor iets bijzonders gevraagd. Ja, Ja, we hebben vanavond... gewoon dus al die shotten VS gewoon voor de af. En dan zijn we dus gewoon koningin. Ja. Ze lopen er voorop eigenlijk. En wat we dan met die andere koningen en koninginnen moeten we dan kijken voor prijzen kunnen halen. Heel belangrijk. Ze wordt echt gekeurd. Ja. Ja, en vanavond is een groot feest in Born. Ja. Voor dicht toe ga je ook nog verder feesten vandaag. Ja, Queens Paredenberg. Ze gaan vooral nog naartoe, hè? Ja, je hebt het allemaal nog druk. Ja, het is nog de druk vanavond. Aansluiting groot Veerwijkenberg, dus Ja. we hebben nog genoeg te doen. Ja.